Heb je nou wat grotere voeten die je optisch een beetje wil downsizen? Dan heb je zeker wat aan deze tips. Nummer 1. Kies net als met kleding voor donkere kleuren, want dat kleedt af. Dus bijvoorbeeld donkerblauw, donkerbruin, donkergroen. En wat je misschien dan dus niet zou verwachten, is dat printjes ook heel goed afkleden. Want door de print vertekenen de contouren van je voet een beetje. Dus die kan je ook heel goed dragen met een iets wat grotere voet. Nummer 2. Naast dat kleur heel belangrijk is, is ook het model echt heel belangrijk om je voet optisch wat kleiner te laten lijken. Zo moet je dus bijvoorbeeld gaan voor schoenen met een ronde of een vierkante neus en zeker niet met een puntneus, want daar lijken je voeten juist groter van. Ja. Verder is een schoen met een hak ook echt top als je je voeten optisch wat kleiner wilt laten lijken. Dus mannen, dit geldt zeker ook voor jullie. Ook al is het maar een klein hakje onder je schoen, hierdoor komt je voet wat meer omhoog en optisch lijken je voeten dan een stuk kleiner. Dames, als jullie dan voor een hak willen gaan, kies dan voor een blokhak in plaats van een naaldhak, want een naaldhak is juist weer heel smal en legt dus weer het accent juist op de lengte van je voet. Ja, en die blokhak die geeft net wat meer body, wat tegenwicht eigenlijk voor je voet. Tip 3. Kies voor een schoen die de lengte van je voet een beetje opbreekt. Bijvoorbeeld met bandjes over de wreef of kruislinkse bandjes. Maar vermijd een bandje om de enkel, want die snijdt je voet juist af. Tip 4. Ga voor hoge laarzen. Deze accentueren de lengte van je benen en daardoor lijken je voeten ook weer net iets kleiner. Ga dan juist ook voor een laars met een flinke hak, zoals we net al zeiden. En het liefst een blokhak. Zo laat je je benen echt helemaal stralen. Wil je nou weten welke laars het beste bij jouw lichaamstype passen? Check dan de blog die we daarover hebben geschreven in de beschrijving. Tip 5. Deze gaat minder over de schoen zelf, maar meer over hoe je hem combineert. Als je je voeten iets kleiner wil laten lijken, dan draag je het beste een broek met rechte pijpen, een flare jeans of bijvoorbeeld een rok met een A-lijn of nog iets wijder. Want skinnies of strakke rokken die accentueren juist de grootte van je voeten. Heb jij nou juist wat kleinere voeten die je graag wat groter wilt laten lijken? Dan kun je eigenlijk alle tips die we net hebben gegeven andersom toepassen. Ga dan dus bijvoorbeeld niet voor een donkere kleur, maar juist voor een lichte kleur of zelfs wit. Je hebt echt geluk dit seizoen, want witte laarsjes zijn echt een trend dit seizoen. Ja, en kies voor een schoen met body. Dus juist die chunky sneaker of die laars met die lekkere puntneus. Want dat accentueert juist de lengte van je voet. En draag er daarnaast wat strakkere kleding bij.